Ik ben Jean-Pierre van Limmers, de platenbaas van Limburg. En dit is mijn platenkast van 2020. Fournet. Caressing only one, the only one I do now. Make my body fly on your speed. Een postpunkgroep uit Limburg. Blijkbaar maken ze ook muziek. Caressing only one, the only one I do now. Make my body fly on your speed. Caressing only one, the only one I do now. Die mannen van Fournet, die hebben op een release één nummer 6 uur lang gespeeld. Als je mij vraagt, waren ze beter 6 uur lang naar de kapper gegaan. Ja, Linda, we zijn over Fournet bezig. Ja, ik heb al gezegd dat je er geil van wordt. Meisjes vinden dat schoon, hè. Breaks away, fiercely fighting off cliché assumptions. Fournet een plaat, Anti-Tragedy, kwam uit en toen opeens, bonk, pandemie. Ik heb tegen de mannen gezegd, noem je volgende plaat maar Anti-Miljonair. Dan verdien ik nog iets aan dat kunstig geschengel. Minor injuries flying away, reaching for the city stars. An old friend walking down the street grabs them, fills his pockets, no longer worrying.